is the energy vibration lezing voor de maagd, sun, moon en rising. Het is de 6 weken van de jaar 2018. De energy van deze week is de energy of the ster. En de zodiac energy is de luck. Dus dit is zeer positief. Dames en heren, het is voor jullie een week van liefde. Het is een week voor heel veel van jullie dat hebben iemand kwijt geraakt. It is so it says you have your twin flame of soulmate ontmoeten. En door omstandigheid, verschillende moeilijke omstandigheid, je hebt de persoon kwijtgeraakt en je krijgt om te horen in deze week dat de persoon is niet weg, maar best wel dichtbij. En je gaat even connecten met de persoon en dat is best wel goed, oké? Alrighty. Zullen wij gaan verder, want het is een zeer positief lezing. Als we bekijken de energie op maandag, je hebt de energie van de hoge prinsesje. Het is maandag een zeer intuïtief week. Het is een time wanneer je gaat even connecten met jezelf en met anderen. Het is informatie dat komt via je intuïtie in deze week. Oké. Als we gaan even verder, hebben wij de energie van de Page of Swords, de Page of Zwaarden. This is a good energy. Hij brengt good energy in op dinsdag of in de week voor jullie. Je energy vibration in deze week voor jullie is de nummer 2. Oké, nummer 2 en nummer 1. New beginning. Good news is come in. News dat je was even in verwachting met. Dan heb je de energy vibration van beoordelen. En dit is een zeer positieve energie van beoordelen. Beoordelen komt in, maar het bracht goede nieuws. De energie van de 9 van zwaarden is in het omgekeerde positie. Dus maak geen zorgen over je financiële situatie, omdat het komt best wel goed. We hebben de energy vibration van deze vrouw boven 40 en draagt de energy vibration van een waterman, een weeskal of een tweeling. Dan hebben wij de energy vibration van de gehangde man. En dit is een tijd wanneer je gaat voor innerlijke lucht en innerlijke balans. Dit is goed. En voor jullie mannen, jullie zijn in een omgekeerde positie. Voor jullie mannen, in het omgekeerde positie, je komt achter informatie. Informatie komt naar jullie naartoe. Oké. Dus ik ga even in de lezing. In de eerste avond van de week, je krijgt een situatie waar je intuïtie, je instinct, informatie komt naar je toe. Als je moeder of je tante of je oma was iemand die is een vrouw, die was een weeskal, tweeling of waterman, zij brak je informatie over iemand en informatie over situatie. En ze laat je even weten dat je bent beschermd. Ze laat je even weten dat je bent beschermd en je bent klaar voor wat komt naar je toe. Als we gaan even verder en we bekijken in het midden van de week hebben wij de energy vibration van informatie komt naar jou naartoe via je intuïtie. En het is goed informatie omdat de energy of the Six of Pentacles is daar. Dus je materialistic en je financiële situatie zal best wel balance out. Goed nieuws komt over. Help dat komt voor je. Dus je hebt de 6. Je hebt de energie van de 6 van staven. De 6 van staven energie is goed van wekens doordat de boodschappen dat komen. For some people op dinsdag, for some people op woensdag. Het is een goede informatie dat komt naar je toe. Deze informatie heeft mee te maken met help komt naar je toe. De balancering uit voor je financial, materialistic benodigdheid, maar help komt naar je toe. En het kan
in materialistic monetary form of geld, maar het kan ook in mensen ga je best wel helpen. Als we gaan even verder hebben wij de As van Pentacles. En de energy vibration van de As van Pentacles is een zeer positieve energy, omdat de energy van en nog page van Zware komt de nieuws om te brengen voor deze persoon. En dit is voor de mannen. Dus je krijgt je krijgt de mannen in deze week is zeer positief, omdat je krijgt gewoon message from je intuïtie en zo, en van je ouder, je zuster of iemand die weet wat je meegemaakt, dat iemand dat je denkt dat je hebt kwijtgeraakt is niet weg, maar is dichterbij in de buurt. Oké. Dus het is zoiets als je hebt. En wat ik krijg is, sommige van jullie hebben iemand ontmoeten. Het was een kwart geleden tijd. Het kan misschien een jaar of zo geleden of zo. En je realiseert dat dit was de liefde van je leven. Dit is diegene dat je bent je hele leven op wacht. Je wacht op. En iets gebeurt dat je hebt de persoon kwijtgeraakt. Jullie hebben gewoon uit elkaar. En is zoiets als een soort van lower 3-dimensional negative energy komt tussen jullie. En sommige van jullie moeder komt daarachter en gaat even aan jou vertellen dat ze is niet weg, ze is daar. Dus als je wil weten waar ze is, ik kan even jou in contact brengen. En want dat is wat je wil. Want je hebt altijd gedacht dat, weet je zal deze persoon nooit meer tegenkomen of dat soort van dingen. Is zoiets als, ik heb deze persoon kwijtgeraakt en je was jezelf niet. Hier, je was jezelf niet. Voor een tijdje, je bent niet jezelf. Van deze persoon is van je hebt deze persoon kwijtgeraakt. Je bent echt niet jezelf. En het is zoals nou, de universe heeft deze situatie gewoon georchestreerd voor jou, dat je kan in contact komen met deze persoon. Dus via, ik kan via je tante, via je moeder, via iemand die gaat aan jou vertellen dat de liefde van je leven is niet weg. Ze is nog daar. En die ga je helpen om in contact met haar om te komen, vanwege door dat ze weet dat zij is de liefde van je leven, omdat je leven was niet hetzelfde. Het was zoiets als je hebt je mist een link, en dit was de persoon. Voor heel veel mensen, het was zoiets als je hebt deze persoon ontmoet en je weet dat dit is de persoon. Voor sommige mensen heb je tegen de persoon gezegd, ik hou van jou, en de persoon heeft het niet teruggezegd. En je denkt dat de persoon houdt niet van jou. Maar somehow in je gevoel voel je. En dat was een situatie waar iemand anders, iemand of iets gezegd. En doordat je hebt afstand genomen. En dit gebeurt heel vaak als mensen ontmoeten. De twin flame of de tweelingziel is zoiets als je ontmoet de persoon en je zegt, ja, ik weet het. Is zoiets als jij en deze persoon is in lifetime geconnecteerd. En dan komen ze teken in deze lifetime. En iemand kan wat zeggen of daar is invloed, daar is iets gebeurd waar deze situatie is gewoon wauw. En wat gebeurt hier is dat de situatie wordt nou dat je komt
je krijgt informatie dat de persoon is niet weg. En je gaat even connecteren met de mens. En dan voel je best wel goed. Dus het is best wel goed. Dus dames en heren, ik wil tegen jullie zeggen, ik wens jullie een zeer, zeer positief uitzicht in het leven. En ik hoop dat je komt terug met je tweeling of twin flame. Ik ga het even zeggen namaste, tot de volgende keer.